Leon Bauma van Vrijstad Volgeren. Wat ben dit voor monsters? Grote molkbussen uit Wouw, zoals je zegt. Dus, Dat had een behoorlijke sleepwest om hier te krijgen. alsjeblieft, ze zijn bijna 6 meter, dus ja, ik kan wel meegaan. Dat is inderdaad een redelijke hecht om hier te krijgen. Mooi gevaarten. Hoe gaan we het van elkaar in? Ja, gewoon met goed materiaal uiteraard. Kraan en trucs zelf om het hier te krijgen. Want dit past ik in de oerl onder de viaduct trot, denk ik. Nee, het moet absoluut wel even lezen voordat het hierheen kan. Maar het is dus ik net slagen om dat helemaal te dwaan zonder dat iemand het in de gaten hier. Nee, er is toch één West die het opvat had, dus die hebben het helaas wel sissen moeten. Ja, die weet ervan helaas. Ja. Ja, dat is dan toch vervelend, hè? Dat is schande, maar dat, ja, klaar. Dat, we laten ons daar net door leiden. Het is een prachtstunt en ja, klaar. En hij loopt wel aardig door, want het is een komen en gaan van mensen. Je hebt de auto's die stapvoets voorbij rijden, fietsers die je horen, die stoppen hier. Dus het loopt wel de onnacht. Waarom deze molkbus nou eens? Ja, we hadden het idee op om dat dit hier en nou, zeker die in de voorrek de boeren de toch wel zwaar krijgen. Zeker met de molkprijs en zo. Dus wij zijn van nou, klaar, daar mogen we op inspringen. Dat is hartstikke actueel. En toen kwamen we deze ding, die wind wat zin kwam. Nou, daar hebben we het idee op om zo mee te nemen. Zoals jullie hier achter me zien staan is dit een hele grote klomp uit Tuk. Dit is onze stunt voor dit jaar. En zoals jullie op de radio misschien al gehoord hebben, is dit niet onze eerste stunt, maar toch wel een hele mooie. Je kan toch wel zien dat het een hele grote klomp is. Want wat was de bedoeling? De bedoeling was de auto, Herbie, van de film, in Utrecht. Maar helaas zijn we opgepakt na 5 kilometer, dus toen moesten we weer terugzetten. Hoe hier dat? Ja, er 4 politieauto's kwamen erbij. Toen werden we aangehouden, ze konden het niet helemaal waarderen. Dus toen hebben we hem netjes weer teruggezet, eigenaar opgebeld en toen was het weer klaar. Ja, dat was zeker verschrikkelijk. Maar de politie schrok ook wel weer van ons. Er stonden 9 man. Ik dacht ook, dat is dit voor rare spokerij. Maar toen dachten we, we moeten toch even wat leuks op elkaar hebben. En we denken, geitenvakkers hebben al het klompen aan. Dan nemen we de grote klomp mee.